kom erbij. Met jouw vriendjes reuze blij. Snuffy, Knorretje en Boris Beer. Kijk, ook Betje is er weer. Lekker buiten, iedereen. Niemand blijft alleen. Nijntje, een lief klein konijntje. Nijntje, een pinker konijntje. Nijntje, knuffel konijntje. Nijntje, kijk mee. Nijntjes strandpicknick. Nijntje houdt van de zee. Ze vindt het leuk om te zeilen of om op het strand te zitten en naar de zee te kijken. Ze kan er met haar bal spelen, een zandkasteel bouwen en vliegeren. Op een zomerse dag vraagt moeder Pluis waar Nijntje graag zou willen picknicken. Bij de zee, antwoordt Nijntje. Wat een goed idee, zegt moeder Pluis. We gaan picknicken op het strand. We nemen een groot kleed mee voor op het zand en ook onze parasol, zodat we niet verbranden, zegt ze. Ja, zegt Nijntje. Ik hoop dat mijn vriendjes er ook zijn, zodat we met z'n allen kunnen spelen. Op de dag van de picknick is het zonnig en warm weer en de lucht is prachtig blauw. Nijntjes moeder maakt een lekkere salade met wortels en kool en groene en rode paprika. Dat ziet er lekker uit. Ze heeft ook vers peterselie en wortelsap gemaakt. Vader Pluis zegt: ik haal de auto, dan kunnen jullie alles erin zetten. Als ze aankomen op het strand, zien ze Boris en Barbara al staan. En kijk, tante Trijn en Aagje zijn er ook. Boris en Barbara hebben een mand vol met verse bosbessen meegenomen. Tante Trijn heeft een grote doos vers gebakken koekjes en een chocoladecake bij zich. En ze zegt: zullen we allemaal samen picknicken? Wat een goed idee, zegt vader Pluis. We leggen eerst deze deken neer om al dat heerlijke eten op te zetten. En wat is het lekker? Ze eten alles op. Als ze klaar zijn, zegt tante Trijn: zullen we samen een liedje zingen? Aagje speelt op haar accordeon en terwijl zij speelt, wordt het geluid van de golven steeds harder, zodat zij ook steeds harder moet gaan spelen. En terwijl iedereen aan het zingen is en Aagje op haar accordeon speelt, komt de zee steeds dichterbij. Eerst verdwijnt Nijntjes emmer in de golven en hij drijft weg. En dan, voordat iemand het doorheeft, is de zee al bij de handdoeken. Oh nee, roept moeder Pluis verschrikt. Alles wordt nat. Tante Trijn haalt snel de handdoeken weg. Ik ben blij dat we al het eten al op hebben, zegt moeder Pluis. Iedereen moet lachen. Het was een hele lekkere picknick, zegt Nijntje. Zullen we nu gaan spelen?